Maar om een voorbeeld te geven, in de Roteren spraken wij van een krooi, tegen een kraai, een krooi. En in Oppoteren, dat is 4 kilometer verder, spraken ze van een krijg. En ik weet ook de eerste keer dat woord hier, en dacht och, wat een rare. Dat is niet normaal. Dat is toch een krooi? Ja. Nee, het was een krijg. En een dilsje, gelijk ze zeggen. Wij spreken van een kauke, een klein krooi, kauke. En dat zeggen ze in dilsje, zeggen ze een duil. Dus zo veel verschillen. Waarom dat ik het liefste heb pelterbrood, heeft te maken met het feit dat als ik een standaard Nederlands bovenhoud, dan komen automatisch weer die Brabantse invloed, die Antwerpse klanken komen naar boven. En ik moet hier eerlijk zeggen, ik probeer die zoveel mogelijk te vermijden, want anders denken ze dat ik van Antwerpen ben. En ja, die van Antwerpen, en dat weten zij trouwens ook, die durven nou wel eens neerkijken op die van de Limburg dus. En ja, dan heb ik toch liever dat ze weten dat ik toch van deze streken afkomstig ben. Want bij dokter Hendricks, die heeft me zo gezegd van, oh nu, dat klonk Antwerps. Maar ja, daar probeer ik dan geen dialect, want ja, die probeert zelf ook geen dialect. Boe, bij dokter Hendricks. Oh nee. Dus ja, dan probeer ik daar wat voor standaard Nederlands moet doorgaan, maar dat is dan, ja, dan komen die klanken van Antwerpen en omgeving terug naar boven. Ik zit er nog altijd natuurlijk, ja. Dus 's morgens als ik op een trein zit, dan tegen dat ik aankom, dan moet ik even een knop omdraaien om een ander taalregister boven te horen, want ja, anders dan geef ik het niet, dan verstaan ze me niet.